Kom maar binnen. Loopt er gewoon. Wat Hey. Goedemorgen. Moet je zien hoe Sneaky dat doet achter zijn schild, hè? Laat mij. Ik hoor het wel lachen. Ik kan niet niks goed zijn. Ah, boeboe. Yeah. Misschien moeten we wel de bedden meenemen. Alweer. Oh jij. Ja, want het is wel een eindje, man. Ik heb 6 wool. Wat hebben we nog meer nodig voor een bed? Ik heb mijn zwaard. Ik heb een shield. Sorry. Wat? Ik heb mijn zwaard. Ik heb mijn shield. Ik heb het. Oh. Ik heb een bed. Ik heb 3 cooked pork chops. Oké, heeft iedereen genoeg gegeten? Nee, Ja, moet ik Iedereen is naar het toilet geweest? wacht. Nee. Ik moet nog poepen. Ik ben er klaar voor. Was je nu in een leven? Hier? Go. Huh? Nee. Waar gaan we heen? Naar huis. Naar de village people. YMCA. Als we eigenlijk gewoon hier, gewoon rechtdoor gaan, dan komen we daar terecht. Oeh, er is een raid. Kom eens kijken. Zullen we Hier er op rijden? de... Wauw, er zijn er zoveel. Kijk, Ja, dat is, die zat er de vorige keer ook al. Die wacht een aanvallen. kom Ik- in de pak. Ik ben er nog niet klaar voor, denk ik. Nee, ik denk dat we doodgaan trouwens. Dus, Ah, Zullen shield. we even... hey, successen, Chris. We zouden een gang kunnen graven. Geen zorgen. Dat is Minecraft. Ja, ik heb te veel spul bij me. Ik heb een dood. Waar ben je? Hij is er weer verder. Naar de village. Eerst zeg je, we gaan die gasten aanvallen. Ja, Ja, jullie graven jullie zelf in. Sukkel. ik Teamwork. heb ze even uit het gat geloodst, dus ze komen nu onze kant op. Goed zo. Dan moet hier rechts volgen, volgens mij. Ik heb Ik de... volg hier onze... Ja, of we kunnen over het meer gaan. Ik heb een boot daar. Ja, ik heb ook een boot. Daar kom ik achterop bij iemand van jullie. Kom maar. Yay. Eerst keer dat ik op een boot zit. They see me boating. Dat is romantisch, hè. Ik vind dit... Oeh, kijk hier beneden. Hier is een schip. Zie je het? Nee. Ik heb alleen geen deur. Ja, hier Ja, zit hij. hier beneden is een schip. Gaan we even kijken, hè. Ja, Maar liever zuipen, hè. hoe kan je eruit nog een keer? Oh ja, zo. Hey. Oh ja. Vet. Hier zitten normaal gezien 3 treasures. Ja, hier is eentje. Holy Maar shit. denk eraan dat je doodgaat. Je gaat dood. Ik zie nog eentje. Ik heb er nog eentje. Ik ga naar boven. Ik vertrouw op Naar mezelf boven, naar niet. boven, naar boven. Ik heb carrots. Ja, ik verzuip. Oké, ja, hè. Ik heb leather Ik heb er hier boots. eentje gezien. Denk ik. Ja, ik heb eentje. Ik heb carrots, jongens. Ik heb een hoop dingen, maar ik kan er niet uit. Ik raak er niet uit! Ik ga dood! Nee, ik ga dood! Nee, Oh. wat nu? Oh. Revenge me! Oh, ik heb hier een deur. Boy, zijn veel spullen van jou. Ja, ik kom eraan.
Ja, ik blijf even voor je emeralds af. Ja, please. We houden dat gewoon allemaal bij. Het Ho! enige wat ik... Ho! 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 Diamond pickaxe. Ho! Ho! Dan gaat de volgende dood. Nee, Nee. ik heb veel loot. Ik heb heel veel goede loot. Ja, daaronder in de boot waar ik vast zat, daar zat echt veel. Oké, en naar boven. Het kut is dus dat ik jullie niet meer zie. Is er nog maar loot onder? In het kamertje zeg maar, daar heb ik heel veel shit vandaan gehoord. En het kamertje, dus bij stuurboord. Ja, Er moet ook een treasure map zijn. ik heb... Ik kan weet- niet tot jullie komen, ik heb geen boot. ik weet niet wie zijn spullen ik nu heb. Mijn Ja, die geef ik Kut, straks ik terug. ga dood, ik ga dood, ik ga dood, ik ga dood, ik ga Ik dood, kom... ga dood. Ik ben dood. Kut. Ook al. Hoerenzoon. Ja, we hadden echt een deur moeten zetten, we hebben het... Dat was een deur. Dat was een deur. Ik heb niks, pas ik bij je. Ik heb echt helemaal niks. Ik ben de richting meer aan het lopen. Oh nee. Oh, lopen, ik kom op je kant op. Ik zit helemaal... Ik heb alles... Oh, shit. Oh, kut, ik ben de verkeerde kant Please op. don't die, please don't die. Daar gaan mijn 25 levels. Ja, die zijn dan... Ah, daar had ik niet aan gedacht. Ik ook niet. Wacht, hier, pak jij de boot... Vaar jij daarheen om even de loot van Bas te pakken? Want ik zit helemaal vol qua loot. En dan verdelen ze ook meteen even alles. Ja, maar heb je niet die andere boot ook meegenomen? Heb je geen 2 boten? Ik had geen Oké, ruimte ik voor die andere. zie hier wel een boot liggen. Ja, die moeten we... Eh, Ja, die is die van... dat is allemaal komen drijven, yes. Ja, daarom. Als je gewoon eroverheen vaart, dan pak je alles mee van Bas. Tot donker. Ja, ik heb bedden en al, ik heb alles. Kom terug. Ik had echt gewoon fucking veel. Ik had ook nog wat, hoe heet het? Die, Maar ik kan de boot ook meenemen. Oké. Ik pak ook de boot mee. Wie had emeralds? had ik ook Ik, ja. aan Patski. Ik had er volgens mij 3, dacht ik, onder bij die, Ik heb er 6. moet even kijken. Of 2 of 1, ik weet niet meer. Best, die komen Maar wel maakt op zich niet uit. We hebben die toch voor ons alle 2 nodig. Voor ons allemaal, alle 3. Oh, tel weer niet mee of wat? Huh? Oh, daar komt iemand met een bootje. Ik heb een andere boot meegebracht. Hey, Goed. ik zie weer een spoor. Goed. Emeralds. Bone. Wacht, de armor moet je niet droppen. Die heb ik. Want die hadden wel dezelfde armor. Alleen dan had ik hier nog leather boots en breaking die ik wel kan droppen. Ja, die had ik ook, Yay, mijn glas. Mijn pumpkins. Ik pak gewoon even alles op en wat niet van mij is, gooi ik eruit. Ik weet niet wat allemaal van wel is en niet van mij is uitgezegd. Wat ik nodig heb, is mijn sword. Die heb ik gedropt. Ah, die heb ik. En dan mijn pickaxe. Ja, Die die heb heb, ik ik niet. hier. Nice. Maar ik heb een buried treasure map. Ik heb een klok. Ik heb heel veel papier. Ik had nog een Ja, kompas. dan heb je de map gevonden. Dus we kunnen nu op zoek gaan naar de schat. Je hebt de kaart. Dus we zijn een bolletje op de kaart, dus we moeten naar u volgen. Ik mis nog een zwaard en nog een schop. Een ship. Een ship heb ik. Zwaard niet. Zwaard heb ik. En een pickaxe van iron. Die heb ik Ja. niet. Yay, dankjewel. Ik denk ook of ik compleet ben. Goed. Ja, ik heb een iron sword, maar die had ik zelf ook. Laten we nu eerst naar de village gaan dan. Oh ja, en ik mis nog Ja. een body armor. Die heb ik. Dank u. Let's Oké. go. Let's go to the village, inderdaad. Hadden we alles trashje meegenomen? Ja, maakt niet uit natuurlijk. Ik heb alles, ja. Netjes. Alright, to the village. Hey, nog een boot. Nee, Fuck dat. Ik ben even aan het kijken op de kaart. Ik heb de kaart hier rechts van me. Als het goed is komen we, als we hier de boot omgaan, bij die village uit. Bij die village? Of het village? Die village weet je. Dus Weet hier, je, hier omhoog en dan zouden we daar moeten komen. Yo.
shit. Ik zie een cave. Ja, ik ook. Met heel veel spiders. Wacht even. Dit gebeurde mij vroeger met Gimmel altijd. Iedereen ging aan de kloten op en ik kon achteraan huppelen. Wat zijn jullie dan? Nog onder. Ja, kijk eens achter je. Oh ja, ik hier. zie nog. Heeft iemand ook mijn eten kunnen oppakken? Ja, Mijn steak? ja. Ik heb er 27, ik deel wel. Even kijken. Volgens mij... Hier is het grote ding. Ik zie hem ook niet meer ineens. Jawel, ik wel, maar... Die... Volgens de kaart is die hier ergens dan. Zou die hier moeten zijn? Hebben die nu al uitgeroeid? Nou ja, hier zou het moeten zijn, maar misschien kan het zijn dat die in deze grot zit. Sinds wanneer hebben we hier een rode steen? Petsky, je map klopt niet. Oh. Nee. Ik ben even eromheen aan het lopen. The Het wordt fuck? niet veel donker. Hier zou het moeten zijn in ieder geval. The fuck? Ja, dus niet als ik in doe ben uitzoeken. Waar ik nu Het is ben, donker, ik moet slapen. waar ik nu Ik- ben ik- zou het ik- moeten zijn. Ik heb geen bed. Wat? Ik heb heb... Oh, ik heb een geen extra bed. Ik heb een extra bed. Oké, ik weet niet waar ik naartoe moet. Wacht, ik... Oh. Volgens mij zie ik iemand rennen. Volgens mij rennen we nu naar elkaar toe. Ja, Ik zie jou, hier. Goed. Van maar gewoon. Gewoon dit. Goeiedag. Onder de sterrenhemel gezet. Ah. Oh jong. Je hebt een storing op de lijn, was. Nee, nee, nee. Ik zie aan de overkant gaten. Zijn ze misschien geïmmigreerd, het dorp, de village? Waar zijn de village people? Ik loop even hier over de vlakte. Ah, Svenja, waar is Peter? Ik ben echt bij Grand Canyon hier. Je zou er maar in donderen. Ik denk dat we richting oosten moeten lopen. Ik zie weer spoor hier, echt veel. Ja, maar wat sporen ze zijn spinnen. En wat spinnen in het spoor. Wie heeft mijn kompas? Die heb ik. Ik heb alleen een klok. Waar is... oh, daar is Patsky. Ja, ik ben jullie aan het kijken. Dus volgens mij moeten we richting oosten. Wow. Niet erin donderen, hè. Nee, mooi. Hier is een spinnencave. Zo, kijk, Ja, ik zag hem al. Oeh. I found the mine. The Mind of Moria. Auw, kut. Ik hoor, Waar is- Oh, Ja. oh, relax. Hier zit een baby. Wie heeft mijn torches? Nope. ik. Hier. Hier zijn sporen. Ruud heeft gewoon alles van ons. Ja, Hij niet houdt gewoon veel, wijselijk, hè. hij houdt gewoon wijselijk zijn mond. Tot er iemand achter vraagt. Hè, dan... Hier. Ik pak wel weer het spoor op. Nou, ik hoor. Achter je. Genoeg spoor. Ik vertrouw dit zo hard niet, hè. Ik vind het echt niks. Ik heb echt te veel waardevolle spullen in mijn handen. Ik heb pumpkin seeds. En ik heb er een mining karretje. Het is gewoon een spel, hè. We moeten gewoon... Ja, ik vind dat echt. De creepers hoort je trouwens. Ja, weet ik. Ja, Je moet een beetje voorzichtig lopen, hè. Wat is dat? En ik hoor geen creepers, maar we moeten ook de uitgang niet verliezen. Dus daarom, zet een fakkel aan de rechterzijde. Wacht, dan zet ik even die fakkels naar rechts. Naar links. Oh, shit. boy, er zijn echt superveel mining entrance. Oeh. Ik heb weer wat pumpkin seeds gevonden. En ik heb nu weer 45 stukken rails. Ik
Oké, maar we moeten echt een beeldje. Oh, die spinnen, jong. Creepy as fuck. Een village. Je zit volgens mij ook nog ergens een spawner, want ik hoor weer zombies. Oh ja, hier, hij komt hier aan. Help mij! Nee, hij is weg. Oh, daar is hij achter je. Bam, de bitch. Waar gaan we heen? Nou, Ja, ik kom village. En, die is toch hier ergens? What the fuck? nee, die is er. Maar ik zie ook heel veel groen en eigenlijk is alles om ons heen bergen. Oh, hier is een spin. Verzameling. Help! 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 Waar zit je? Help! Ah, kom eraan. Help! Nee, kom eraan. Kun je... Blijf leven. Blijf leven. Behoorlijk geluk. Waar ben je? Ja, hier. Ja, ik ben Achter de er. spinnenspawner. Met poisonous spiders. Gezellig. Ik ga naar buiten. Ik ben nu bij een beek, ben ik buiten. Ben je in Beek? Ja. Hoe de Mikado? Ik ben totaal ergens anders. Wacht even, blijf staan. Eén moment. Ben er. Waar zijn die dan? Oh, lek. Dikke lek, ik zal er zo uitleggen denk ik. Oh, waar ben je? Waar is Petsky? Duw dan eens op die push Ik to zit talk. bovenop, ik zit gewoon boven te wachten op een berg. Gelijk een monnik. Welke berg? Kijk wat de kaart is. Ik denk dat we naar het oosten moeten. Duidelijk. Oh, Den Haag. Mooi tjatjartje, jaanje. Ik kom niet naar boven hier. Oei. Made it! Hoe ben je naar boven gekomen? Heen en weer rennen. En nu is die Petsky weer ergens anders op. Nee, dat is anders. Ik loop de verkeerde kant uit, mijn excuses, mijn excuses. Nu loop ik loop jullie richting uit. We moeten jullie richting uit, sowieso. Maar ik ben bovenaan. Ja, daar zijn jullie. Gewoon domme. Zal ik hem nu eraf tiefen? Nee. Long live the king! Ja, precies! Long live the king. No! Ja, we zitten toch in een... Ik voel een zekere afstand tussen ons, Pensky. Ik voel een kloof tussen ons. Ja, ik ben naar beneden aan het gaan. Wie heeft nog wat steek? Ik, hoeveel moet je hebben? Alles. Nee, grapje. Doe maar wat heb je? Holy shit. Ja, maar als ik... Ik heb 1 stick. Ja, kom hier. Geef ik je de helft. Dank u. Waar moeten we heen? Gelijk. Ik loop parallel met jullie, maar ik kan hier nergens om. Dus ik loop hier even. Ik zie daarachter veel water. En ook een spider cave en weer heel veel caves. Kees. En ik zie weer spoor. Ja, die biome die moet er toch ooit ergens eindigen. Dan zijn we gewoon terug bij het huisje. Ja, Nee. waar gaan we heen? Ik kom jullie richting uit. Ik zie jou niet eens Dan, meer, we lopen Pensky. goed zo. Ja, ik zie jullie wel. Ja, hij loopt beneden.
Op het groen. Nee, ik ben nog altijd op het oranje. Ah ja, ik zie hier ook al. Oh, hier is een spider. Wauw, wat een caves. Hier is een spider, hoe heet het nou? Hallo. Hier. Wie heeft een... Hey! Toortjes, we moeten toortjes hebben. Oh, Nee, we hier. kunnen ook kapot maken met een Hier, bijl. toortjes. Hier is een raid, hier is een raid, hier is een raid. Hier, kom. Wie heeft een bijl? Wie heeft een bijl? Wie heeft een bijl? Oh, wat hebben we allemaal nodig? Hey, achter je Bas, Een bijl. achter je Bas, achter je Bas. Ja, we hebben een bijl nodig. Heb ik niet. Ja, want ik ben door aan het gaan al. Ja, ik heb hem. We moeten toortjes Stop, hebben. zombies uit het water. Toortjes, hoe laat die rond toortjes? Hier, aan de alle hoeken. Nee, erop. Ja, en dan? Daarop en dan? Pas op, spin. Spinnen, er zijn er 2. Oké, wacht, ik heb hem gedaan. Zet dat push to talk uit. Zo. Gaan we die reet doen? Ja, wacht, ik ben doodgegaan. Help! Help! Ja, je leeft nog. Ik ga nu wel even stegen, dat is niet gek. Gelijk in een echte Amerikaan. Heeft iemand een crafting table? Nee. Nope. Heeft iemand hout? Nope. Ik heb 47 hout. En dan kun je het een crafting table. Ja, ik ga hem hier maken bij mij. Waar de fuck hang je uit? Hier. Ja, buiten ik de zie- zicht ik zie- van, ik zie- ik de shoppies. En dan ga ik zeggen een big axe. Maar gaan we die raiders niet kapot maken? Kut, ik heb te weinig iron. Wacht, heb ik. Hier. Akje. Och, Chris is al begonnen met reet. Met de reet. En het wordt weer nacht, mensen. Easy. Ik kom je helpen. Doe, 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 doe. Was dat het al? Easy. Ik sla 1 keer. En ik Er staan er nog een paar van boven, maar kom eerst slapen. Ja. Goeiedag. Je doet... Just sleep. Steeds zijn we dood. Alright. Oké, let's move up. Iedereen nog genoeg eten aan? Ja, meneer. Ja. Oh, Hier is komt ie. een... Au, au. Sorry. Heb je iedereen nog genoeg eten en zo? Yep. Je moet dus hout hebben voor een crafting table zo meteen. Ja, misschien. Nu nog niet in ieder geval. Ik zie nog steeds niks. Hoe zien die villagers uit? Er zijn paars. Waar zijn die heen? Wat Hier. rood. Waar is hier? Je bent de andere kant op aan het gaan. Ik kom naar je Kom ik toe. nu... Ja, ook. Oh, Ja. daar. Oh, daar gaat hij heen. Waarom ben je zo moeilijk doen? Daar kwamen we net vandaan. Wat, is het handig of niet? Eerlijk, hè? Viel jij nu bijna naar onder? Ja, je duwde me er vanaf. Oh ja, tuurlijk. Ja. Hey. Dat is lief. Wat? Je sloeg me. Oh. Auw. Ik zie Au. weer hout. Dat geloof ik nu weer verkeerd, wat? Nou, we zijn hier wel nog niet geweest in ieder geval qua map. Oké, jongens. We gaan Ik ga er jumpen. bijna binnen. Oh.
Wee. Is deze voor jou? Wat bleef? Is deze van jou? Wat is deze? De ding. Welk ding? Waar je nu in zit. Waar ik nu Nee, in dat is zit. van de main. Jullie Pas op, snappen... het is wel mis. Ja, ik hoor het. Jullie snappen het niet. Nee, ik snap hem ook niet. Oh, Mijn. sorry. Oh, Oh, ik heb een enchantment boek. Ik heb pumpkin seeds, dat denk ik. En ik heb heel veel spoor. In een kist. Nice, geef maar mij de spoor. Welk enchantmentboek heb je? Allemaal. Nee, maar wat is het? Heel cool. Ja, wacht even. Ik ben even sporen verzamelen. Kun je gewoon op shift ingedrukt houden. Dan Bane heb je de of- hele... Bane of Arthropods. Nummertje 3. Nee, 4. Hier, neem het in mijn karretje mee en alles. Yo. Doe maar het spoor voor mij. Niet aan alles toe, Bas, eigenaar. kan je wat sticks maken? Ik heb... Pak jij maar, ik heb te veel spoor. Ik heb al bijna 2 stacks van 4 test. Heb je ook nog iets van redstone? Ik heb sticks nodig. Ik heb geen redstone. Oké. Heeft iemand sticks? Ja. Ja. Maak als je je- een paar? Ik hoor zombies redelijk dichtbij. En dan ga je naar op zoek. Ja. Oh, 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 help. Tuurlijk Help, kan je dat aan. help, help, help. Je hebt toch gewoon die shield? Je mag rijden mensen knap, dat doet toch niks. Ik heb Die geen pijlen shield botten meer. dan af. Oh ja, iemand heeft mijn shield ook nog. Oh, nog een. Ah ja, ik. Zie je? Als je dat niet dan vraagt. Ja, wacht hier Bas. Alsjeblieft. Dank je. Oh, pas op hier links. Ja, hier rechts ook. Hier is een spawner. Is er een Dus spawner? links. Ja, hier rechts. Oké, die is niet zwaar. Oh jongens, ik vind hier iets leuks. Denk ik. Oh, creeper. Oh, oh. Kijk uit. Ga dood. Kijk uit Bas. Tim. Ah, big hole. Oh, onder ons. Nog eentje. Oh. Shit, wat komt die van? Oh, crap. Nog een creeper, klote. Bij jou? Ja, achter mij. Oh, ah, ga weg. Ga weg. Hoer. Ik heb hier weer een raid gevonden. Wat zijn we met... Oh, ze zijn met 5. Ze zijn met 5, ik kan niet weg. Ja. Waar ben je dan? Wending. Waar ben je? Niet. Oké. Ja, ik sta hier net buiten de mijn. Er staan er 1, 2, 3, 4. Maar ik ben niks aan het doen, hè. Ik kijk gewoon naar mij om te denken. Hier is het einde. Er ligt wel heel veel hout. Heel, Goud. heel veel goud, ja. Maar ik heb geen diamond pickaxe. Mijn baas en dames. Ja, hieronder Ik is, zie lava. is het de vloer. Hier rechtsonder is een creeper, kijk uit. Ja. Hoppa! Ik heb Was jij dat? Ja, ik liet hem extra ontploffen. Dank je. Dat was echt, ik voelde het. Ah Ik ja, heb net eens water. gevonden, Ja, pak jij maar. Nee, dat brood wilde ik pakken. Hier, pak maar. Zit erin. Ik weet niet waar jullie zijn. Top. Wij zijn hier. Ik ben buiten. Bas, er steekt iets uit. Ja, hij is aan de andere kant van de mijn. Hier is zoveel spoor.
Ik kom jouw kant op wel, ik ga wel de andere kant van Weet de je wat berg. jammer is? Dat ik geen obsidian heb meegenomen. Dat je geen wat? Obsidian. heb meegenomen. Oh. Ik heb nu gewoon 2 stacks van 64 aan sporen. Ik heb 1 activator rails. Ik heb ook heel veel nice shit. Ik heb een golden apple. Ik heb een diamant gevonden. Ik heb 6 emeralds gevonden. Mijn hele Les, inventory blijf is vol. staan. Ik kom naar jou. Ik heb kool. Je bent de verkeerde kant op gaan. Hoezo? Blijf staan! Hoezo ga ik de verkeerde kant op? Er is maar één kant die ik uit kan gaan. Nee. Waar zijn jullie? Blijf staan, we komen naar jouw kant op. Ik ben gewoon op de grond aan het tuppelen. Waar ben je? Ja, daar. Achter je, Waar ben Petsy. je? Maar dan kom ik weer terug. Blijf staan, Petsy. Ik heb hier de map rechts van me, dus ik zie precies wie al iedereen is. Ik pak ook even de map. Ik heb de map ook over, maar ik wil gewoon naar dat zwarte stuk in het oosten gaan. Ja, dat snap ik, maar daar een beetje bij Oh, elkaar ik ben blijven. redelijk ver weg. Waarom zijn we zo gehandicapt te navigeren? Ja, we zijn een rondje aan het lopen. Ja, zijn we ook. Jongens, voordat we gaan, zullen we eventjes ons inventory leeggooien? En We moeten naar Oh, x 1886. Ja. Long way. Maar ik denk Waar dat is inderdaad serieus wel dat het best een goed idee is om eerst even langs thuis te gaan, zeg maar. En even alles wat we tot nu toe hebben te droppen. Want we hebben echt veel nu, jongens. Ja, op hier een huisje en we weten waar dat is. Maak je een screenshot en ik op die doen. Want we weten hoe ver we terug moeten gaan en dan weer. Nou, dat valt best mee. Hoe ver we terug moeten gaan zijn, dat is best dicht bij jouw huis. ja, hoe vliegen we hier de hoek om? Ja, daarom. Om die Ja, ekken. oké. Ja, ik heb wel een cover shit. Alright, let's go. Oh, En ik ga helemaal de verkeerde richting uit. yep. Let's go. Nee, ik heb dus de Minecraft Village Coordinates link gevonden. En het zijn godverdomme 1000 blokken, jongens. Oh. Serieus? 1000 blokken? Ja, ik zie het Ik ga huisje. ik ga je de link dadelijk sturen. Ja. Ik zie het huisje. Kun je beter dan met een bootje gaan? Nee, we zijn echt te goed Ah, gewoon. vanaf wat. Ik ben al Ik heb serieus. misschien wel een idee waar dat erin. Echt helemaal in richting aan het lopen was. Oh, jee. Bekend terrein. Hallo. Oh nee. Ik ben al bijna thuis, kijk. Ik heb poisonous potatoes. Het eerste wat ik zo ga doen is even een nieuwe kist Staat bij de maken. koeien. Wie wilt carrots hebben? Ja, we moeten die planten. Planten. Ik heb ook 1 paper. Ik heb heel veel paper. Ik heb lapis. Ik heb kool. Ik heb detector rails. Ik heb een diamond ook. Huh? Even kijken. Ik heb van die gozers hier bij me die me willen raiden. Raider? Raid. Ja, precies. Raiden. Niet reten, of wat anders. Nee, repen. Hey, Goed zijn shit. jong, wat verdomme. Blijf even eruit, ik ben niet even aan het slopen. Stop toch. Maar goed, dat was best wel weer een avontuur dit, hè. Yay! Yay. Goed. Oh. We kunnen weer Goed. woel gaan. Tot de volgende keer, mensen. Wat ik, Hoi.